In 2024 is het exact 30 jaar geleden dat het eerste Dubbeldeksinterregiomaterieel in Nederland arriveerde. Afgekort als DD-IRM. Bij de Nederlandse Spoorwegen houden ze nou eenmaal van afkortingen. Kreeg dit materieel eerst de naam Regiorunner. Deze treinen waren namelijk bedoeld voor het rijden van Interregio treinen. Dat was in ieder geval het idee toen de NS het plan Rail 21 presenteerde, eind jaren 80. Toen werd besloten om in 1996 een 3-treinenconcept in te voeren. De Aglo-Regio-trein, de Interregio-trein, vergelijkbaar met de huidige Intercities, en de Intercity vergelijkbaar met de Eurocity en de hoge snelheidstreinen zoals de Thalys en de ICE.